Ze zeggen wel eens, elke dag is een ware feestdag, maar... Alleen als het regelt niet. En verleden jaar stond ik hier met regen. Toen viel het echt even tegen. Ik dacht even, hij gaat zeggen, maar je moet zelf de slingers ophangen. Ja, met slingers is het altijd gezellig. En dat is de titel van mijn nieuwe single. Loopt nog steeds lekker door. Maar ja, zoals hier hangen al de slingers in Valkenburg. En ja, het is fenomenaal. Het weer zit mee. Dus ja, dan mag je als artiest niet klagen. Vooral als er zo'n opkomst is. Dan mag je alleen maar blij zijn. Gisteren stonden we bij een optreden. Is het ook weer. Dan komen de mensen binnen. En vinden ze het leuk om je weer te zien. Maar dat vind ik zelf ook. Zingen vind ik leuk. Omdat ik de interactie met het publiek heb. Wat je dan ook mag verdienen, dat is eigenlijk niet ter zake. Het gaat mij om de gezelligheid, zoals hier en bij jullie. En ja, het is altijd vreselijk gezellig. En dat is hetgene wat mij nog altijd in stand houdt al die jaren. Wat maakt een feestje nou echt gezellig? Ja, ik denk de sfeer, gewoon de algemeenheid van mensen. Dat de mensen niet, ze hoeven je niet te behandelen als een artiest, want daar is Nederland veel te klein voor. Maar dat de mensen het gevoel geven dat je één met hun bent. Als je op het toneel staat, je krijgt ze lekker mee, je kunt ze laten doen wat jij op dat moment wil. Lekker feest of wat. Dan denk ik, ja, dan is het leuk. En dan, dat is degene waar je ook op moet fixeren, vind ik, als artiest zijnde. Ja, we hebben een single in ieder geval klaarleggen. We staan alleen te kijken of we september of oktober zullen uitbrengen. En we gaan nog digitaal een klein dingetje uitbrengen, maar dat wordt nog heel spannend. Want ik ga het, als het goed is, met de neef van André Hazes doen. En dat zijn twee neven, ik een neef van Koos en hij een neef van André. Daar gaan we iets leuks mee doen hopelijk. En voor de rest, we zijn bezig met het album, wat ook nog dit jaar moet komen. Dus we zijn lekker druk bezig. Dit jaar voor de 19e keer geef ik een concert bij Amsterdam. De mensen kunnen het vinden op pierrevandam.hives. Met diverse artiesten, Dries Roelvink erbij, René de Haan erbij, de showbussers, van alles wat. En het is voor de 19e keer, dat doe ik 1 keer per jaar. Ja, dit is zo gezellig, jongen. Het is eigenlijk hetzelfde gevoel als hier. Mensen met elkaar. En dat is uiteindelijk waar ik het voor doe. En dat is zo, zo vol wat je van die mensen krijgt.